Ik ga even wachten. Ik weet nooit niet of we dan nu al live zijn of nog niet echt helemaal live zijn. Hij zegt hij is aan het redirecten, maar hij zegt nu dat we helemaal live zijn op Facebook. Voilà, hoppakee. Top. Goedemorgen, Karen. Goedemorgen ook aan iedereen die aan het kijken is of gaat kijken of gaat aansluiten zo meteen. Welkom bij deze Facebook Live videoserie, waarin dat ik elke dag om 11 uur, sinds vorige week maandag en nog tot en met nu komende vrijdag, elke dag om 11 uur, 30 minuutjes ongeveer, een onderneemster interview, die niet alleen een geweldige bron van inspiratie is voor mij en voor vele anderen, maar die ook aan Travag deelgenomen heeft. Dus we gaan het daar ook over hebben tijdens die Facebook Lives. Als je aan het kijken bent, laat het dan eventjes weten. We zijn niet live direct op Facebook aan het streamen, maar we doen het via Zoom, want er was wat technische problemen. Dat kan soms gebeuren, 's morgens vroeg. Hè. Maar ik heb hier wel mijn telefoon openstaan om te kijken of jullie vragen hebben straks voor Karen. Voilà, er zijn hier al van alle opmerkingen binnengekomen zij op onze Facebook Live, dus ik ga dat hier even open doen. Oei, ik ga dat hier wel op stilzetten. Nicole die zegt, ja hoor, jullie zijn helemaal live. En Chris zegt ook, hallo, goeiemorgen. Goeiemorgen Karen. Goeiemorgen Lien. En welkom hè, in deze Facebook Live. Karen, ik heb jou ook gevraagd om met een aantal keywords jezelf te omschrijven. En je zei, oh, kun jij dat niet over mij zeggen? Ik heb er niet over nagedacht. Maar er zijn toch een aantal dingen uitgekomen. Je bent een heel gepassioneerd persoon. Je werkt met heel veel passie aan jouw bedrijf. Je bent ook een structuurfreak. Daar gaan we misschien straks ook wat over hebben. Maar iemand die graag wel heel veel balans heeft in het leven en in alle verschillende aspecten die met leven te maken hebben. Je wilt ook doen wat je graag doet, genieten van het leven, zoals, wie was het weer? André Hazes. Alsof dat uw laatste dag is. Alsof dat uw laatste dag is, voilà. Ik zei van, pakken wat je kunt pakken. Het is een beetje dezelfde filosofie, hè? Maar je bent een echte levensgenieter. Welkom bij deze Facebook Live. Karen, goedemorgen. Heb ik u goed geïntroduceerd? Ja. Maar weet je wat ik nog niet gezegd heb? Wat je eigenlijk doet als ondernemer? Dat heb ik nog niet gezegd. Ja. Want je bent een grafisch vormgever van background. Ondertussen ben je heel wat stukken meer niche gegaan in dat grafische vormgeven. Travak is daar ook voor een stuk schuld aan, zeg maar, dat je dat gedaan hebt. Positief. Ah, een volledige eer mee gaan lopen, Lien. maar misschien even teruggaan naar voordat je in Travak zit ingeschreven. Dat was trouwens niet vorig jaar, maar het jaar daarvoor. Dus al 2 jaar geleden. Dus we hebben behoorlijk wat historiek samen. Maar als wij elkaar hebben leren kennen toen, wie was Karen? Wie was de onderneemster Karen? Hoe zag jouw leven, je bedrijf er toen uit? En ja, waarom heb je op die moment beslist van het is het juiste moment om in Travak in te schrijven? Mijn leven zag er toen compleet anders uit dan nu. Ja, voor degene dat echt zo in de creatieve sector zit, die kan er wel van meespreken dat eigenlijk veel zo... Je moet altijd overal aan apparaat staan, heel veel verschillende soorten jobs aan kunnen. Allee, dat was toch hetgeen wat ik dacht dat iedereen deed. Alle grafisch vormgevers eigenlijk, van, die deden een serie van opdrachtjes, van huisstijlen tot flyers, voor boeken en brochures. En van alles eigenlijk. En ik dacht dat dat ook de bedoeling was... Ja, mee met de flow. Ik deed maar wat dat iedereen deed. Maar ik voelde mij gewoon niet gelukkig bij elke opdracht dat binnenkwam. De ene lag mij beter dan de andere. En wat lag mij wel goed? Dat was ja, catalogen en boeken maken. Ik werkte dan voor een educatieve uitgeverij veel. Dus dat was echt zo, ja, die structuur uitzetten. En dat was echt geen wat ik blij van werd. Maar ja, die klanten die waren zelf tot bij mij gekomen. Ik was daar zelf niet naar op zoek gegaan. Dus ik had eigenlijk ook geen idee... businessgewijs, hoe ik dat moest aanpakken. Dus ik voelde dat ik het gewoon, het heft in eigen handen eens een keer moest pakken en zeggen, oké, ik ga hier nu eens een keer gaan kiezen voor wat ik graag wil gaan doen. Ik moest, dat was echt een zoektocht. En toen... Ik ga even op inpikken, want ik herinner mij dat ook nog heel goed toen, zo dat
dat de positie waar dat je toen in zat als ondernemer was eigenlijk heel reactief. Het was zo'n beetje alles wat dan naar mij toe komt qua grafisch werk. Ja. Gewoon ja, want ja, je mag al blij zijn dat je werk hebt als grafisch vormgever. En er is zoveel concurrentie. Dus allee, dat was echt zo van, dat kwam allemaal maar naar u en je zei daar allemaal ja op. Maar ik zag dat dat aan u aan het vreten was op die moment. Zo. Ja, want je moest... Allee, van alle opdrachten kwamen binnen, maar ik voelde me daar niet altijd even blij mee. En je moest precies ook altijd springen, altijd paraat staan. Heel veel werk in offertes maken, want het was toch allemaal weer anders. En nog dit en nog dat. En nog eens... Allee, zo heel veel communicatie en extra werk. En ja, late uren. Je had geen grip op je agenda. En ik wou echt van die sfeer vanaf, omdat... Ja, ik voelde me daar gewoon niet goed bij. Nog altijd twee kleine kindjes, hè? We hadden toen nog ja, ze waren iets groter. Ondertussen al wat groter, maar toen waren ze nog ja, 2 jaar jonger, basically. Dus... Ja, ik voelde gewoon dat ik veel miste en dat ik daar geen deel van uitmaakte. En ik had zoiets van, dit is niet oké om dat te laten passeren allemaal. Ik had er spijt van hebben dat ik daar niet bij kon zijn allemaal. Dus ik wist dat het anders moest. En... Daar was dan te vaak. Nee, ja, ik had het tegen... Dat ik het anders moet doen. Nee, ik had het ook even zitten bekijken. Hè. Allee, tuurlijk, iedereen zit internet dan even af te gaan van welke opleidingen ga ik volgen. Wat is er allemaal eigenlijk op de markt? Maar dus, wie kan mij gaan begeleiden? En ja, ik heb een aantal trainingen gaan vergelijken om te gaan zien van... Ga ik hierin vinden naar wat ik op zoek ben? En dat was wel hetgeen wat ik bij Travac vond, omdat ik... Zo goed benoemen naar wat je toen juist op zoek werd. Je hebt misschien iets anders gevonden in Travac, dat weet ik niet. Maar ja. Benoemen van wat dat toen hetgene was waar je naar op zoek werd? Ik ben eigenlijk ook heel onverwacht ondernemer geworden. Ik ben er eigenlijk compleet ingestapt, onvoorbereid. En ik had de fundamenten gewoon van mijn bedrijf nog niet... uiteengezet. Ik was gewoon beginnen lopen, omdat eigenlijk ook de klanten mij van mijn werknemer eigenlijk waren gevolgd. Die hadden contact opgenomen om te vragen of ze met mij nog konden verder werken. Dus ik had ook niet de nood om op zoek te gaan naar nieuwe klanten. Ik zat in die comfortabele positie wel, maar ja, van die aantal grote spelers, daar gaat het niet van hebben. Je bent daar heel afhankelijk van. En ik wou meer grip hebben op mijn eigen aanbod. En dat was hetgeen eigenlijk wat ik toen naar op zoek was van hoe moet ik dat hier eigenlijk gaan aanpakken? Want ik was er heel onvoorbereid ingesprongen. En dat zag ik wel dat Travac mij ging aanbieden, omdat het in alle modules eigenlijk systematisch bouwt het ene op de andere van oké, wat ga je eerst gaan bekijken? Uw ideale klant. En dat heeft natuurlijk mijn wereld helemaal op zijn kop gezet op dat moment. Daar zal ik later nog even op inspringen. Maar wat dat maakte, ene keer dat ik dat duidelijk had, was bij Travac wel heel systematisch de verdere opbouw. Dat je, ja, je moet dat zeggen, ja, als je fundament gewoon goed zat, dat je de rest kon daaraan koppelen en dat je een goede richting uitging. En dat was hetgeen wat ik zocht. En dat zag ik in die modules eigenlijk aan bod komen. Als je dat niet goed hebt, ja, dan je basis, dan zijn de verkeerd vertrokken. En dat is de reden waarom ik dan wel voor Travac gekozen had. Ja. Ik krijg dikwijls zo vragen binnen van onderneemsters die zoiets hebben van, ja, ik zou wel wat willen groeien en een beetje meer omzet willen hebben. En het is allemaal wel, het is misschien wel tof en leuk, maar ik verdien er dan toch niet goed met een boterham van. En ik ben op zoek naar iets voor marketing. Hè? Want dat is dan de holy grail to all problems, hè? Is dan betere marketing kunnen doen. Terwijl dat eigenlijk, alleen soms kan het probleem daar liggen. Hè? Als je in een hoekje of in een grotje leeft, en niemand weet dat je bestaat, dan is er wel een probleem in marketing. Maar vaak is het nog zoveel stappen daarvoor, omdat je kunt niet aan goede marketing doen als je niet weet voor wie dat je het doet, als je niet weet wat dat je eigenlijk aanbiedt, als je niet weet waar dat je echt sterk in bent en waar dat mensen voor naar jou komen en niet dan voor de concurrentie kiezen of met de concurrentie in zee gaan, et cetera, et cetera. En dat zijn allemaal vragen. We weten dat we die moeten beantwoorden, die vragen. Lastig werk, hè, om te doen. Niemand doet dat echt graag. Hè. Nee, en ik had ook zo het idee van iedereen is mijn klant. Want ja, iedereen heeft wel grafisch werk nodig, maar je kunt niet iedereen aanspreken. En ik wist gewoon niet hoe dat ik daar moest mee aan beginnen. En ja. Uiteindelijk bleek, ja,
hoe fout dat kon zijn. Niet iedereen is mijn ideale klant, uiteraard. Maar ja, mijn plaatje klopte gewoon niet. Omdat ik al dat grafisch werk dacht te doen, allee, te moeten doen. En hetgeen wat ik dan echt graag deed, was echt zo die catalogen en die structuur gaan uitwerken. En die design voor ja, die educatieve boeken hebben daar heel veel sturing bij mij gegeven. Van alles duidelijk op papier te brengen, je boodschap krachtig neer te zetten. Je content moet goed opgenomen worden. Is dat nu voor middelbaar of weet ik veel dat je dat moet doen voor de studenten, maar evengoed als je opleidingen geeft als trainer, als coach, je wilt ook dat je deelnemers die boodschap goed meenemen naar huis. Dus ja, en dan in één keer ging er een hele wereld voor mij open, hè, en dan had ik zoiets van, we zijn daar in onze eerste call op uitgekomen en zo'n evidente beslissing, maar ik zag het gewoon niet, omdat het precies te evident was dat voor mijn ogen lag dat ik erover keek. Maar vandaar eigenlijk mijn tweede zaak dan mee op te richten. Ja, dat heeft voor mij heel veel mogelijkheden gegeven. En als ik zie waar ik nu sta ten opzichte van 2 jaar terug, ja, dat is ongelooflijk verschil. Ja. Ik weet exact wie dat ik moet benaderen, hoe dat ik die moet benaderen, waar dat ik die moet benaderen. En beter nog, ik weet ook heel goed wat ik die kan aanbieden. Ja. En dat is de elementen dat ik dan uit Ravak ook heb kunnen halen, van welke prijs zet ik daarover, in wat voor aanbod steek ik dat, en hoe ga ik met die ideale klant eigenlijk aan de slag. Dat is, ja, op die manier had ik het voor die nooit gedaan. En dat heeft juist mij keiveel vrijheid gegeven. Want ja. Ik weet ook goed, in het begin als ik u dingen zag, zo van, ah ja, Lee met de flipflops op het strand, ik zeg, ja, dat gaat niet, hè. Ik heb mijn 4 schermen hier nodig. Dat gaat hier niet. Ja, met die trein op dat scherm. Dat gaat niet. Ja, nee. Dus ik had zoiets van, ja, hoe zit dat nu eigenlijk? Maar je moet het gewoon reflecteren op je eigen leven. Die vrijheid van, hoe ga je dat voor jezelf gaan toepassen? En ik heb nu keiveel vrijheid door die grip op mijn agenda. Ik heb echt een vast systeem hoe dat ik iedereen help, wat ik die aanbied. Ik werk niet met... Daar heb ik wel even mee zitten worstelen toen, hè, tijdens de opleiding. Van hoe kan ik mijn aanbod in pakketten steken? En het werkte niet om mijn 3 pakketten of zo bijvoorbeeld naar buiten te komen en te zeggen, kies maar. Omdat elke trainer heeft een andere content, heeft beeldmateriaal nodig, heeft infographics nodig. De ene heeft 100 pagina's, de andere heeft 500 pagina's. Dus je kunt dat gewoon niet in één aanbod steken. Maar ik heb wel voor mezelf achter de scherm met alles gaan fragmenteren in modulletjes. Dus ik weet perfect van, ah, die heeft dat nodig. Dus ik ga al die bouwsteentjes bijeenzetten en ik geef die een offerte op maat. Ja. En dat systeem, weten van dit kan, ja, dat heeft gewoon... Ik win zoveel tijd met offertes maken nu. Ik win zoveel tijd met heel die opvolging, want mijn aanbod, mijn werkwijze is helemaal duidelijk. En het is volgens mijn systeem. Dus ik heb grip op mijn agenda. En ja, hoe ik ook iedereen aan zat te bevelen van, het vraagt tijd om zo'n boek uit te werken. Je neemt echt een week de tijd om erdoor te gaan. Dat is, ja, ik botste er altijd tegen van, doe dat. En dan, ja, maar nee, doe er toch maar een paar dagen af. Maar nu is het echt heel duidelijk, mijn wekensysteem. Je hebt een timing van dan tot dan. En ja, dan weten dat je dat kunt doen. Dat je dat weet, dat je dat kunt zeggen van, het is zo. Dat heeft mij gewoon heel hard gesteund met al de informatie dat ik gekregen heb, van dat het mogelijk is. En op zo'n moment, dat onmogelijk was. In plaats van zo in een reactieve positie te zitten en maar te springen, ja. Het moet allemaal nu, het moet gisteren al gebeurd zijn, in plaats van vandaag en bij voorkeur nog aan de helft van de prijs ook. Als dat... Ja. Hè, dat is waar, hè. Dat was de situatie waarin dat je... Oh, maar ja, jongen, echt. Dat je nu, als ik u nu hoor praten, dan zie ik een vrouw staan, een onderneemster staan, die gelooft in haar eigen expertise en dat ook duidelijk maakt naar uw klanten. Zo van, oké, okay, I know what you want. And I know how I'm going to get you there. He, dus ja. Je hebt veel meer in dat resultaatsgedreven werk. He, van, ik ga voor jou iets doen, ik ga voor jou iets opleveren, ik ga voor jou een bepaald resultaat neerzetten. Maar om dat te kunnen doen, wilt dat en dat en dat allemaal zeggen, qua timing, qua kost, qua werkwijze en al dat soort dingen. En je zit daar dan in een extreem proactieve situatie, waardoor dat je controle neemt, waardoor dat je je agenda veel beter kunt managen en kunt beheren. Dus ja,
Het is fantastisch om jou nu te zien en te vergelijken met wie dat Karen was 2 jaar geleden. Dat is echt compleet anders, hè? Dat is echt... Dat is niet te vatten. Dat is gewoon... Dat is echt anders. Ja, en ik voel dat ook. Ik ben gewoon zo blij met wat ik kan doen. Dat, als er zo'n opdracht binnenkomt, een nieuwe briefing, ja, dan is het bij mij zo van, ik ga eraan beginnen. En ik zie direct zo en zo en zo. En ja, ook... Want ik start ook altijd zo mijn intakegesprek om echt feeling te krijgen met waar dat ze, wat dat hun noden zijn, hoe dat ik hun eigenlijk echt verder kan helpen. En gewoon al tijdens die gesprekken, dat zo'n toffe interactie, dan zie ik van oké, daar kan ik u helpen, daar kan ik u helpen. En ja, dat is echt gewoon mijn ideale klant, dat één per één bij mij komen aankloppen nu. Dat is gewoon fantastisch. Ja. Terwijl voordien had ik zo het idee van, ja, ze zitten daar ergens buiten. En ik zal ze wel ergens moeten zoeken, maar ik heb geen idee waar en hoe. En als er zo eens eentje afkwam, dan was ik wel heel content, maar... Ja, dat dan kwam, dat ze tot bij u kwamen. En... Nee, dat was allemaal niet duidelijk. Dat was ja, de mond-aan-mond reclame toen wel, maar niet zo specifiek naar ja, wat ik nu het een achter het ander eigenlijk kan realiseren. Ja, dit is zo, marketing is één ding. En mond-aan-mond reclame is de beste manier om aan marketing te doen. Hè. Tevreden. En die zeggen dat ze content zijn aan de juiste mensen die dan tot bij u komen. Dat is natuurlijk het beste wat je kunt voor hebben. Maar wat dat ook heel graaf is, en dat geloof ik echt, van als, en dat ik zie dat bij jou bijvoorbeeld heel sterk, dat is wanneer dat jij duidelijk maakt wat dat je specifiek doet en wat dat je dus ook allemaal niet doet of niet meer doet, is het zoveel gemakkelijker om te zeggen tegen iemand, voor dat moet je bij Karen zijn. Voilà. Grafisch werk. Maar als je een boek wilt laten designen, of je bent een course creator en je wilt goed lesmateriaal laten designen dat educatief goed onderbouwd is, dus niet alleen er schoon uitziet, maar ook educatief onderbouwd is. Want volgens de regels, ja. Volgens de regels. En je hebt die expertise opgebouwd bij een educatieve uitgever. Dus you know what you're talking about. Dus als je dat zoekt, daarvoor moeten bij Karen zijn. En dat is zoveel gemakkelijker voor andere mensen om te kunnen doorverwijzen naar jou, omdat het zo specifiek is. Ja, en dat is ook zo. Dat gebeurt ook. Ik heb een logo nodig. Weet je, ik kan u doorverwijzen naar 50 mensen die logo's maken. Maar als iemand zegt, ik wil mijn cursus die dat ik geef in een workshop of een online course of whatever, ik wil die laten redesignen of goed laten maken of laten herdesignen of whatever, ja, naar wie moeten ze dan gaan? Naar u, hè? Ik ken niemand anders. Nog dat niet. Is ook het toffe. Nee, nog niet. Ja, er gaat wat. Ja, voilà. Ik ben ook nog niemand tegengekomen. Want dat vond ik ook wel heel tof. Van dat je eigenlijk mij gepusht hebt van groots te durven denken. In het begin dacht ik het ook eigenlijk te eng rond mij. Van wie dat ik moet gaan opzoeken. Waar, tot wie dat ik mij moet gaan richten. Maar durven groots denken heeft mij echt zoveel zelfvertrouwen gegeven. Om ermee naar buiten te durven komen. En echt je verhaal te gaan brengen. En hoe meer dat ik het deed... Hoe beter dat ik erin werd om te gaan zeggen wie dat ik ben, waar ik voor sta, wat ik juist doe, wat mijn expertise is. Terwijl vroeger, ik was zo de vreemde eend in de bijt tussen de grafisch vormgevers. Zoiets van, u de vormgeving gaan doen van een boek, heel tof. Maar dan heel die 500 pagina's gaan uitwerken, om dat structureel eigenlijk goed in elkaar te steken. Ja, daar haakt iedereen op af. En ik sta dan daar zo, oh jee. Met mijn technische shizzle daarop te zetten en dat allemaal goed marcheert en zo. Dus ja, ik kijk daarop. Ik vind dat, ik weet niet, tof om samen met een design eigenlijk te kunnen gaan realiseren. En met dat ik nu dat verhaal naar buiten heb kunnen brengen, ja, dat is zoveel dat erop gereageerd wordt. En inderdaad, dat enige feedback eigenlijk nog maar te hebben van ik voel me daar nog altijd alleen in. En met dat ik dan wou zeggen, van dat grootste durven denken, van als ik iemand tegenkom die dat ook de expertise heeft en dat ik echt goed vind, ja, die haal ik direct binnen, hè. Ik wil groeien. En ik wil nog meer kunnen gaan doen. En dat is gewoon het zalige van, waar ik nu sta op die tijd, dat is ongelooflijk. Geweldig. Ja. Caroline zegt het ook, jullie kennen elkaar, Caroline Dupont, en jullie kennen elkaar van in Kavak. Hè. Ze zegt, die transformatie van Karen, dat was inderdaad fantastisch om te zien. Goed bezig, meid, zegt ze. Dankjewel, Caroline.
Zalig. Misschien even, we hebben dat al een aantal keer aangehaald en ik heb het eigenlijk nog in geen enkele Facebook Live dat we daar dieper op ingegaan zijn. Maar jij hebt voor de VIP-formule gekozen. Hè? Bij Travac heb je er coaching bij genomen. De eerdere interviews dat ik gedaan heb, is met mensen die Travac gevolgd hebben via de online course en dan de community erbij met de Q&A-calls. Je hebt voor jezelf toen besloten van, ik ga ook individuele begeleiding erbij nemen. Hè? Dus één op één met mij, 6 keren, een goede 1,5 uur. Waarom heb je dat gekozen om dat te doen? En heb je gezegd van, ik wil toch dat extraatje erbij hebben en met Lien samenwerken? Want ja, eigenlijk is dat voor mij niet een overweging. Ik heb daar niet over moeten twijfelen of dat ik het nu online of de master ging doen. Bij mij was het gewoon of ik doe het of ik doe het niet. Omdat, ja, ik zat in die zoekperiode. Ik wist zelf niet goed waarvoor ik welke richting dat ik moest uitgaan. En ik had online wel al zo wat dingen zitten kijken en webinars, zo is het allemaal. Hetgeen waar dat eigenlijk iedereen zo wat mee begint, denk ik. En ik had zoiets van, ik weet het, ik ga er zelf niet uit geraken. En ik had zoiets van, als ik het doe, dan wil ik het ook goed doen. We direct all the way. Omdat iemand dat mij confronteert met mezelf eigenlijk van, ja, ik moet het niet, waarschijnlijk niet zeggen. Hoeveel sessies, eerste 2, 3, dat ik mij bleef verstoppen achter mijn maar. En ja, maar dit en ja, maar dat. Omdat ik moest daaruit breken. Ja. Die shot onder mijn kont. Ik had het gewoon nodig. En dat wist ik ook van mijn eigen. Van, ik ga niet alleen uitgeraken. Ik heb zo die confrontatie nodig met mijn eigen om ja, mij te pushen naar de next level. Om uit mijn comfortzone te stappen. Uit die tunnelvisie eigenlijk bijna een beetje van, ik kan alleen maar dit en het gewoon het breder kunnen gaan bekijken. Ja. Het gevoel eigenlijk ik interpreteer het een beetje van, had het gevoel van, skills leren gaat één ding zijn, hè, die ondernemerskills en dan die niche ontwikkelen en al dat soort van dingen, hè, al die modules in Travac is één ding en dat gaat mij helpen. Alleen weet ik van mezelf dat ik eigenlijk ook wel gemakkelijk excuses verzin of obstakels op mijn pad gooi, basically. Ja. Of dat het gewoon te wazig is, dat je het zelf voor je eigen niet helder ziet. Het is, want alleen voordien had ik dan ook mijn vrienden of zo, is dat ik dan erover sprak. Van, het is altijd iemand van buitenaf dat beter iets kan zien over je eigen dan dat je dat zelf ziet. Want uiteindelijk, mijn oplossing was zo voor de hand liggend, van die tweede zaak op te starten en ik zag het zelf niet. Maar met mijn verhaal te doen en alleen met u over te kunnen praten van wat doe ik graag en waar wil ik naartoe en wat vind ik belangrijk en wat wil ik vooral niet doen, kwam dat heel duidelijk naar voren. En het is pas met dat gesprek aan te gaan dat ik die antwoorden heb gekregen. En alleen, ik had die conversatie nooit met mezelf kunnen doen op die manier. Ja. En het was ook, die eerste coaching is natuurlijk voor mij heel doorslaggevend geweest. Heeft echt mijn wereld op de kop gezet. Maar de trainingen, de coachings daarna waren even belangrijk uiteindelijk. Hè? Want ik voelde wel van, zelfs in module 3 of 4, dat ik soms toch nog even begon terug te grijpen naar die twijfels. En van, ga ik dat nu echt wel doen voor daarvoor te springen en te durven gaan? En ik had dat op dat moment even hard nodig eigenlijk, om toch nog blijven die focus te hebben van, blijf in de richting waar je gaat. En ga er gewoon voor. Ja, en ik denk dat je daar wel iets heel waardevol aan haalt. Ik denk de moment waarin dat we basically een beetje een koerswijziging doen, een strategiewijziging doen. Je weet dat zelf ook. Hè. Je gaat nee beginnen zeggen tegen bepaalde opdrachten. Je gaat nee beginnen zeggen tegen bepaalde klanten ook. Zonder eigenlijk al te weten of dat er ideale klanten gaan komen. Hè. Soms zegt je tegen alles nee en heb je zoiets van, maar tegen wie moet ik hier nu ja zeggen? Ja, en dat is beangstigend, hè, op dat moment. Dat is super beangstigend, ja, absoluut. Ja. Ik zeg dan wel altijd van, je moet erin geloven, dat gaat goed komen. Maar op die moment heb je daar ook niet altijd een boodschap aan, natuurlijk. Hè. Nee, en je moet het kunnen ook, hè. Ja, hoe is dat voor jou geweest? Want dat is echt, dat is een griezelige, hè. Iedereen die de prijs verhoogt. Dat is eigenlijk
ook een heel griezelig verhaal. Hè? Van ik ga hem verhogen en daardoor vallen een heleboel andere klanten af. Maar gaan er eigenlijk nieuwe klanten komen? En je zit zo in een vacuüm op die moment. Hè? Hoe was dat voor jou? Ja, bij mij is het eigenlijk... ik had natuurlijk nog wel mijn grafisch bureau dat ik ook ging houden. Allee, dus dat ging niet verdwijnen. En daar heb ik wel gewoon op dat moment gaan in selecteren van met bepaalde criteria voor opgesteld van met wie heb ik een goede communicatie, wie brengt goede opdracht nog binnen, wat is ook financieel interessant nog om te doen. In die zin dat ik eigenlijk met mijn boekdesign toch nog wel die afwisseling, je hebt dat zo mijn speeltuin benoemd, maar ik vond dat eigenlijk wel voor mij een opluchting van ik moet niet echt kiezen, ik kan ze alle twee houden. En dat gaf mij echt, ja, dat was voor mij een verademing van ik moet. Ja. Ik kan op die manier nog blijven voortdoen. En daarin ben ik gewoon gaan beginnen selecteren van echt wie neemt mijn energie weg? Qua, is het altijd een gedoe qua afspraken of opvolging of houdt zich nood aan de afspraken? Welke opdrachten zijn echt gewoon niet voor mij? Dus daar ben ik gewoon in gaan selecteren. En dan was het even op halve koers varen een tijdje. En op dat moment, die een tijd dat vrij kwam, ben ik er ook wel vol een bak voor gegaan. Ik ben zoals de ideale student geweest, denk ik, tijdens het vak. Maar mijn structuurfreak in mij kan dat gewoon niet loslaten. Dus ik smijt me dan ook wel helemaal om echt alles direct aan te pakken en eraan te beginnen. Dus ik heb die een tijd daarvoor benut. Met gevolg dat ik dan wel zoveel maanden later ook kon opstarten. Maar ja, dat is ook wel een blokkage geweest bij mij. Zo van, alles moet goed in orde zijn voordat ik kan beginnen. Hè. Start before you're ready, dat is niks voor mij. Ik kan dat gewoon niet. Het moest ready zijn. Maar ene keer dat ik ready was, werd ik gewoon ook wel heel snel opgepikt. Dus die periode heb ik gewoon voor mezelf beslist van, het is oké om u die een tijd ook even te gunnen. Neemt afstand en ja... Die vrije tijd dat er komt, heb ik gebruikt om dan in te zetten om te groeien, om te leren, om te proberen met boekdesign. Maar ik had natuurlijk ook wel die veilige kant van het grafisch bureau, van die vaste partners, waar ik eigenlijk ook nog wel de lopende opdrachten voor had. Ja. Dus dat is zo'n beetje wel de situatie geweest. Zou je op niks teruggevallen zijn, financieel dan ook? En dat zou waarschijnlijk wel wat meer... Ja, daar kan ik niet over meespreken. Dat zou mij een heel ander gevoel gegeven hebben. Maar ja, dit is mijn verhaal en dit heeft voor mij echt super hard geholpen. Ja, super. Cool. Ja. Karen, we zijn ondertussen al, kun je het geloven, een half uur aan het babbelen. Hè? dat we nog uren zouden kunnen babbelen. Ja. Maar dus misschien even voordat we nog wat verder babbelen, wie dat aan het kijken is, live aan het kijken is. En je hebt vragen voor Karen over haar ervaring, over haar traject. Je bent misschien zelf een grafisch vormgever die met gelijkaardige dingen worstelt als waar dat Karen toen 2 jaar geleden mee worstelde. Als je daar vragen over hebt, het is een moment om ze live te stellen, dan kan Karen ze ook effectief beantwoorden. Als je vragen hebt voor mij over Travak Business School, over wat je allemaal gaat leren, wanneer dat van start gaat, blablabla, dan mag je die vragen ook gewoon stellen. Dan kan ik ze ook onmiddellijk beantwoorden. En misschien nog heel even kort, wat staat er in de komende paar weken nog te gebeuren? Want Travak Business School opent de inschrijvingsdeuren van 8 tot 12 februari. Dus dat is volgende week al. De tijd vliegt, hè. Volgende week maandag tot volgende week vrijdag kan je je inschrijven voor alweer de 6e editie van Travak Business School. We gaan samen van start op 22 februari. Dus dat is 2 weken daarna. Anderhalve week daarna. Als je nog meer informatie wilt over Travak Business School, of je wilt voorinschrijven voor Travak Business School, of je wilt een aantal dingen al leren die eigenlijk in Travak Business School aan bod komen, dan is mijn Freedompreneur Workshop van nu vrijdag wel een absolute aanrader. Daar ga je in 90 minuten een aantal tools leren om te groeien in impact en in omzet, terwijl je vrijheid kunt behouden. Dat is nu vrijdag, www.travakbusinessschool.com/online-workshop, als je daar nog niet voor ingeschreven bent, van 12 uur tot 2:30, deel ik een heleboel informatie en tools over hoe dat je kan groeien als solo-ondernemer en toch je vrijheid kunt behouden. Dat is voor volgende week, niet volgende week, nu vrijdag, overmorgen al. Flies. Oké. Ik zie geen vragen binnenkomen op dit moment, Karen. Is er iets wat jij nog graag wilt delen? Dat je zegt van, deze heb ik nog niet gezegd, maar zou ik wel graag nog zeggen. Ik zou het niet weten, ja.
Ik denk, ik ben wel een babbelaar, ik heb al veel gezegd. Fantastisch veel dingen gezegd. Chris die zegt wel ondertussen, die vraagt van wanneer zijn de live online lessen juist, Lien? Ja, Chris, goede vraag. Hè? Dus als je voor Travak Business School inschrijft, dan krijg je toegang tot het leerplatform waar dat alle online lessen op staan, in videolessen en in werkboeken liever. Dus je krijgt onmiddellijke toegang vanaf 22 februari tot het leerplatform. Je blijft ook die toegang hebben tot en met 31 december, dus tot en met het einde van het jaar. En in de eerste 10 weken samen, dus van 22 februari tot 7 mei, doorlopen we samen alle modules die in Travak Business School zitten. Dus alle 6e modules. Die komen druppelsgewijs ter beschikking, zodat je niet een tsunami van informatie over je krijgt, maar gewoon stapje bij beetje. En in elke module zit er ook nog een Q&A-call van 2 uur, waarin dat je als Travak-deelnemer al jouw vragen aan mij kan stellen. Als je exact wil weten wanneer dat die plaatsvinden, dat is altijd op een maandag van 6 tot 8, s'avonds, niet 's morgens. Ik maak ook een opname die dan in het leerplatform komt te staan. En als je al die data wilt weten en ze in je agenda al wil zetten, je kan een overzichtje vinden op www.travakbusinessschool.com/kalender. En daar vind je alle belangrijkste data van de eerste 10 weken die dat we samen gaan spenderen, Chris. Dus daar vind je alle informatie terug. Karen, heb jij nog iets toe te voegen? Of gaan wij op het gemakje onze Facebook Live afronden? Als er geen vragen niet meer zijn, ik denk dat ik mijn verhaal al verteld heb, hoe dat gelopen is. Super. Ja. En ik ben heel blij dat je de tijd hebt genomen vandaag om dat verhaal te delen. Want het is zo inspirerend. Hè? Je ziet het ook aan de comments die daar binnengekomen zijn. Het is een prachtig traject dat je de voorbije 2 jaar hebt doorlopen als ondernemer. En het is zo inspirerend voor mensen die in een gelijkaardige situatie zitten. Zeker die grafische vormgevers, wat dan een moeilijke sector is. Ja. Hè? Fantastisch hoe dat jij daar... Ja, zo'n ommezwaai voor jezelf gecreëerd hebt als ondernemer. Heel inspirerend om te zien en om te horen. Dus merci om je verhaal ook te delen vandaag. Graag gedaan. Merci ook als je erbij was, als je live gekeken hebt. Dank je wel om erbij te zijn. Ik geef nog 2 Facebook Lives. Dat is eentje morgen om 11 uur en eentje overmorgen om 11 uur. En dan heb ik morgen stadsgids Valerie de Ketelaere op bezoek. Dus als je je afvraagt hoe je in godsnaam als stadsgids kunt gaan groeien en toch je vrijheid kunt behouden, dat is voor morgen om 11 uur. En vrijdagochtend om 11 uur heb ik ook nog Julie Tamsin op bezoek. Dat is een public speaking coach en een stem- en spreek- en zingcoach. En zij komt ook nog op bezoek aan vrijdag om 11 uur. En als je erbij bent om 12 uur, gaan we dan live met mijn jaarlijkse Freedompreneur Workshop. Merci om erbij te zijn vandaag. Merci Karen voor jouw tijd. En misschien zie ik jou terug op een van de Facebook Lives in de workshop of gewoon op 22 februari als we van start gaan met Travak Business School. Ciao allemaal en een hele fijne dag gewenst.